Op basisscholen de tweespan op een lemmer draven en bewegen de leerlingen om taal- of rekkenopdrachten nu te vieren. Een stuk leuker als de hele dag binnen zitten. Dat is behoorlijk saai, want je zit namelijk maar op één plek. Dus ja, en dit is namelijk heel erg leuk, want dan kan je ook rondrennen en dan zit je niet stil op één plek. En dan vind ik zelf dat ik dan beter kan concentreren op iets. Het afwisselen met het rennen, dat bevordert je hersenen wellicht. Ja, denk het wel. De Nationale Boetenlesdij is een initiatief van Jantje Beton en IVN Natuureducatie. De tweespan is ambassadeurskwallen voor Friesland. Want daar krijgen de band al 3 keer in de week bewegend leren. Dat doen we al een hele tijd eigenlijk gedurende de volledige lesweek, naast de gymlessen. En we hebben gezegd, ja, het is ook natuurlijk heel mooi dat we dat naar buiten brengen. Dat het ook belangrijk is voor kinderen om bewegen en geconcentreerd ook stilzitten. Want dat gebeurt natuurlijk ook af te wisselen. Met als doel dat kinderen buiten zijn, dat het leren binnen afgewisseld wordt met buiten, waardoor de concentratie van de kinderen ook beter is. En door vakken op deze manier aan te bieden, zullen beide hersenhelften ook aangesproken worden en daardoor blijft de oefenstof ook beter hangen in het geheugen. Naast taal- en rekkenboeten krijgen de band Joertek natuureducatie of tekenlesboeten. Wat vind je ervan? Leuk. Waarom? Ja, het is om lekker te draven en ik om te leren en ik vind leren leuk. Zitten er ook nadelen aan een boetenles, Jan? Want ze worden wel smarrig. Ja, het is hier te zien dat er hier en daar een plas ligt en wel wat modderspetters op de kleren. Dus ja, dat kan ook gebeuren. Hoort ook bij buiten zijn. Tadaa!